Zo, ik ga nu vertrekken van de Hulst kamperplaats, dus hier de parking, naar Vogelwaarde via een andere route. Dus ik vergelijk nu de tijd en de afstand van de verschillende routes. Dus ook startpunt hier en eindbestemming parking Vogelwaarde. Ook nog even hier op de kaart. Dus bij mijn vorige route was ik dus gekomen via de polders. Nu zal ik dus het fietspad nemen. Ja, een stuk naast de N290 en dan ook de andere route voor de polders en dan ook via de tweede gedeelte. Dus niet N290, maar dus het tweede gedeelte om Vogelwaarde te bereiken. Veel plezier met de route.
Zo, wat is het resultaat? Ook minder dan 25 minuten. 9,45 op gebied van kilometers. Dus het was ook nog even interessant die vergelijking te doen. Bon, de vergelijking met de andere route is in feite miniem. Bon, het is wel interessant. Ik heb dan ook nog wel een derde route die ik de volgende keer zal testen. Meer bepaald het fietspad van de N290 tot de volgende